geen enkele Ludwig. Zoek jij Ludwig van Beethoven? Ja, dat toevallig. Ja, zo'n 015, hé. Want hij moet uit de buurt van Mechelen afkomstig zijn, heb ik mij laten vertellen. Het is een muzikant. En hij componeert zo van die liedjes. Ik heb vorig weekend zoiets tof van hem gehoord, zo'n dansnummertje. Zo. Wacht, want ik kan niet zo goed zingen, hè, maar ik ga het proberen. Jullie kennen dat precies ook. Natuurlijk, dat is van Beethoven. Dat staat op mijn gsm. Maar die ga jij daar niet in terugvinden. En waarom niet? Maar Ingrid, hij leeft in de 18e eeuw. Hij werd geboren in 1770 en hij stierf al 178 jaar geleden. En hij heeft van die moderne muziek gecomponeerd, zeker. Kom, mij moet je niet voor de gek houden, hè. Kijk, dat liedje dat jij probeert te zingen, dat heet Furelise. Maar jij kent natuurlijk alleen de moderne versie. Oorspronkelijk klonk het zo. Ludwig van Beethoven was namelijk pianist. Want hij schreef maar liefst 32 pianosonates. Ja, maar hij speelde ook viool. Toegegeven, maar hij speelt toch meer piano. En toch speelde hij ook viool. Ja, maar hij speelt toch meer piano. En toch speelt hij meer piano! Mooi, maar zeg, misschien heeft hij wel iets gecomponeerd dat je samen kan spelen. Viool en piano samen. Samen? Nee? Denk eens na. Een sonate. Ah, de lentesonate. Hij moest heel veel componeren. Ja, ik denk dat hij een stereofoon nodig had. Ja. Maar wat is dat nu? Dat lekker. Ja, dat zie ik wel. Maar denk je nu echt dat 200 jaar geleden al bestond? Dat is lekker. Wat is dat? Brood. Aha. En, Beetje brood, hè. En melk. Wel, ik denk dat dat er meer op lijkt. Maar weet je wat? Jullie spelen toch zo graag. Als je dat leven van Ludwig van Beethoven zo speelt, hè, of toneel, dan kom maar, doe die konijn zo weg. Ga dan, weet je wat, ik ga naar de kleedkamer en ik ga wat andere kleren zoeken. Want, ja, 200 jaar geleden denk ik dat de mannen niet zo gekleed gingen. Ja, 200 jaar geleden. Dat is toch een hele tijd, hè? Dus geen elektrische gitaren, geen cornflakes, geen computers. Ja, dan was er wel elektriciteit. En dan kon hij eigenlijk alleen maar overdag werken, want ja, s'avonds was het donker, dan zag hij niks. Was hij niks? Probeer het eens. Ja, zo'n dingen waren dat toen. Dat trek eens in je oren en probeer het. Hoor je mij nu beter? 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 Nee, ik eet geen lever. Oh, dat is verschrikkelijk. Maar ik ben niet ziekelijk. Hierop neer, kijk, ik zal het heel kort vertellen.
Als iemand sterft, dan bewaar je een prentje of een herinnering, iets persoonlijks. Foto's waren er toen nog niet. Hè. Dus toen in die tijd hadden de mannen allemaal lang haar en dan knipte men van de overledene de haarlok af. En dat gebeurde ook bij Ludwig. En een bevriend componist, die knipte die af, die kakerde die mooi in. En die werd doorgegeven van vader op zoon. En dat kwam in Scandinavië terecht, dat in Australië. Nou, uiteindelijk kwam die zelfs in Amerika terecht. En die bevriend Beethoven. Eén